Ik ben ook best wel slim. Nou, dat valt te bezien. Want, hij kan nou gewoon je dame pakken. Ik ben slim, ik ben slim. En die, weet je wat Johan Cruijff altijd zei? Waarom moet je deze zetten? En die kijk, zie je het niet. Waarom moet je deze dan hier zetten? En dan constateert dat hij... Moet je deze dan weer hier zetten? Als je de koning hebt, mag je... Nee. Je moet steeds je kaart pakken. Tot er een moment komt dat jij een koning hebt. Of als die op het bord staat. Dan mag je kiezen per beurt. Ga ik slaan. Een zet spelen. Of trek ik gewoon nog een kaart. Ik heb een kaart gepakt. Ik zit er mee in. Moet ik deze hier niet? Je zet hem schaak. Je moet gewoon je concentreren. Hoe is die? Waar stond dat nou? Net als hier. Wit begint. Dus Lois, jij pakt een kaart. Lois doet er even van. Het is de toren. Dus dan mag je ergens neerzetten. De toren. Dat wist ik al. Zelf weten. Overal. Overleg, waar wil je neerzetten? Ik mag daar. Ik weet het niet. Waarover? Zet maar op. Gewoon de plek. Ja? Oké, pakken wij een kaart. Ook de toren. Pak maar de toren. Zullen wij hem hier neerzetten? Nee, want anders gaat hij ons slaan. Ja, zij kijkt wat er, ja, dat heeft ze goed gezien. Je moet wel kijken wat er in de toekomst gaat gebeuren. Ik kijk het ook tegen je. Heel goed. Wij hebben een pion. Pion. Waar willen jullie een pion neerzetten? Een pion mag alleen niet op de laatste twee. Nee, dat mag niet. Nee. Dit dan? Ja, oké, wij hebben pion. Och, ja, we hebben toch 5 pionnen. Dat zijn ik weet waar je pion neer kan zetten. Ik ben daar. Ik vind jullie niet zo aanvallend eigenlijk. Ik doe het, pion. Ja, dat zeggen wij ook. Nou, we gaan dan zelf aanvallen. Ja, als zij het niet doen, dan kun jij nog wel doen. Ja, maar het is ook tegen jullie. Het idee is dat je een slimmer plan bedenkt dan de ander. Lois, het idee is dat je slimmer bent dan die ander. Maar mag hier alsnog in de eerste set 2 stapjes? En ik vind het ja, pion mag 2 stapjes als je op het tweede veld staat. Nou moet je het al, dan zwart. Ik vind